Gaat je hart sneller kloppen van samen douchen? En heb je liever een week geen seks of een dag geen water? Waar zou je dan voor kiezen? Dat vind ik een heel lastige vraag op dit moment. Het zijn een paar van de soms prikkelende vragen die zeilkampioen Marit Bouwmeester deze week stelde aan bezoekers van de Volvo Ocean Race. Nou, dan zou ik toch wel een week geen seks kiezen hoor, denk ik. Ze deed dat om aandacht te vragen voor de nieuwe campagne van Grohe. Wat betekent water voor jou? Ik denk een dag geen water is echt heel pittig. Ja, is erg. En een week geen seks, nou ja, kom op. Een week geen krant, geen social media, niks? Of een week geen water? Een week geen social media. 6 op de 10 Nederlanders geeft aan regelmatig stil te staan bij de grote waarde van schoon water. Staat er onder de douche elke dag, spoelt de wc ermee door, de vaatwasser zet je aan, de wasmachine. Iets wat niet zomaar heel normaal is. Momenten waarop mensen het meest bewust zijn van de waarde van water is als ze in het buitenland zijn en geen water uit de kraan kunnen drinken, als er thuis geen water uit de kraan komt of bij erge dorst. Minst bewust van water zijn mensen als ze in, op of aan het water zijn en bij het handenwassen. Ik hoop dat ik gewoon door middel van deze campagne ook gewoon mensen positief kan stimuleren om gewoon eens een keer stil te staan bij al het water wat we voor handen hebben en eigenlijk de waarde ervan. Uit het onderzoek blijkt ook dat er weinig dingen bestaan die Nederlanders meer waard vinden dan water. Rijkdom, een leuke baan, lekker eten, een vakantie of dure benzine. Water blijft voor de gemiddelde Nederlander het meest waardevol. Het is alleen liefde die de waarde van water overstijgt. 45% geeft aan dit meer waard te vinden dan water. En als ik water en liefde heb, dan kom je er toch. Met de campagne wil Grohe iedereen inspireren en motiveren om zich bewust te worden van de waarde van water. Kijk voor meer informatie op watervoorjou.nl. Ja, water is alles. Zonder water zijn we niks.